Het van Burgum. Het van Burgum. Zo. Zo, hier ben je weer. Hij is nog een beetje verrukt. Ja, hier gaat erop wel. Nee, maar hij stapt het nog. Nee, maar niet. Jongen. Eerst naaien. Zo zijn gaan we erom. Zo jongens, 3 weken ertussen uitwest en je binnen we weg. Je woont weer een nieuwe aflevering zien laten en dit keer willen we over heen. Wij zijn er al, wij staan al op het plak, wij staan in Burgum. Welkom is het begin, dit is het eind van de centrale as en je hebt best wat te melden. Dat neem ik aan en we gaan het persmoment gewoon aan de mandje. Dan moet je me ook wat voorzien laten en wat hebben we ermee bij? We gaan iets met koren, dit is een korenfestival in Burgum en die ga ik van alles te melden en wij gaan naar het busje van de baas. Nou, ik zou zeggen de schema. En Willem, hey, Geeske en Elke zetten weer een bakje koffie. Saaf, hij is de koffie hier klaar bij de plaats. Het hart zwier kjellen, we binnen blied. De dik is kleer, is mooie Friesland. Ja, wij zijn er. En we kunnen zeggen dat we er net binnen of al binnen. Er zijn bijna 400 bedrijven die zich aanmelden op de 9 kilometer van de Westerijn daarheen naar Burgum. En als we een meter uit kwamen zetten, dan ben we vol. Maar binnen nog mensen die het nog even meedoen, hebben we nog plak voor, hè? Ja, en zo willen we zelf op het laatste moment dat ik zie een aanhekje en daar kunnen we mensen op een reservelijst zetten. Maar in principe, voor de let komen net volle ruimte meer. Geen ik naar griep of naar de pijn. Hoe de centrale rieder toch zo fijn. Wij staan hier op een rondwei, of er staat jocht trok een rondwei Hudde Griep. De centrale as leidt je onder tro. Op dat grote evenement op 1 oktober, dan is dit het Middenplein. Echt precies de helte. Fjouwer een hele kilometer die kant uit. Precies hetzelfde door de kant uit. En dan komen we krap op die 9 kilometer. Het worden lang, het hart zwier kjellen, maar we zijn blij. De dik is kleer, is mooie. Morgen heren. Dag, Geeske. Goedemorgen. Morgen. Wij hebben zin op koffie. Gelijk zitten. Ik ga een bakje voor jou. Ja, koffie, dat is mooi. Koffie. Gewoon een koffie. Ja. Nou man. Daar komt de koffie, daar gewoon net alleen een koffie bouwen. Nee, ik denk de man die kennen wel wat het lekkerste binnen. Wat hebben we het best? Nou, dat wel, maar dan zetten we u naar wijn. Ja. Is er nog koffie, Kees? Nee, dankjewel. Prima zo. Nou, kom maar even bij zetten. Nou, doen we dat. Weet je wat even kennen nou? Wat doet de malk gehad? Ja. Nou, wij binnen hier in Burgum, bij de Plaats. Nou, en als we de Plaats zeggen, ja, boekbeeld en ja, man lief is een beetje op achtergrond, maar Nou, hoe lang zit u hier al in de Plaats? Het is volgend jaar 20 hier. 20 jaar? Ja, ik ben een jongetje samen, jongetje hier begonnen. En ben je zelf in de hier? Ja, maar de plaats wie al een soort restaurant, cultureel centrum, hè, of cultureel centrum. Ja. Maar wij ben hier toen Hinnekant. Ja. Ja. En wat is voor je de hoofdmoot? Waar speel je hem op in? Nou, het belangrijkste is dat we zeggen, uw dienstverlening is gastvrijheid. Hè. We hebben klanten willen dat ze hier thuis binnen. En wij zitten in, voor families, uit eten, trouwen, begrafenissen, vergadering. Ja, wat kun je eigenlijk net? In het hart van Friesland zitten we dan. Ja. Je had altijd een heel druk met de Plaats. Ja. Maar dat is echt heel actief mijn oren, denk ik. Ondernemersvereniging, daar ben ik adviseur. Dus, nou, mijn man is voorzitter van de activiteitencommissie, dus die kan daar wel wat meer over zeggen. Maar wij binnen in Burgum zijn, we hebben als element centraal aan de as. Dus dat hebben we even van je huis, John. Ja. Dus Burgum is centraal aan de as. Het is wel copyright, hè, wat we hebben. Ja, daarom. Maar we hebben trekken met je oren hier. En, nou ja, en daar is de Burgum activiteitencommissie heel druk de maanden om Burgum een levend dorp te maken. Wat zal je hem doen naar de opening van mijn evenement in 1 oktober? Nou, wij op 1 oktober, ik in Burgum, op dat moment het Korenfestival.
Het valt wat ongelukkig samen, omdat wij in eerste instantie van heel september uitgang weer naar 1 oktober en letter is BM weer naar 1 oktober gaan. Nou, daar kwam er aardig in van, dus we zijn het samen aan het oppakken. De koren spelen die dijk in Burgum en er is Erik van Alsterdam op 1 oktober, dus als de mensen zich op Assen velen, kiezen we deze kant uit. Kan je me net voorstellen? Nee, kan ik me niet voorstellen. Daarnaast hebben we met de ondernemers in Burgum de hele maand oktober gebruiken als actiemaand. Wij willen dus gewoon als dorp inletten dat we één groot winkelcentrum binnen, één grote dienstverlener binnen richting de consument. Dus weer een maand lang leuke acties, leuke activiteiten, leuke kortingsacties in de winkels rondom de opening van de centrale as. En op de centrale En op lange termijn willen wij gewoon dus promoten als Burgum, als dorp aan de centrale as tussen Amsterdam en Hamburg. Nou, dat is een hele mooie ambitie. Dat is net misselijk. Je kunt van haar Schiphol, er staat mijn oudste zoon zei, maar in je stap ligt en dat is hier bij Burgum, Rietjo hier in Burgum. En dat is dankzij de centrale as. Dankzij de de centrale as en dankzij de hek om Leeuwen. Dus wij hebben gewoon de poort hier gezet. Ja. En Ik voor recreatie en toerisme. En als wij zwargen in deze regio in Noordoost-Friesland, dat de mensen in Alpen aan de slag gaan, dus net individueel, want dan je het echt net redden, maar mij en ander in groepsverband, samen promoten, samen acties uitvoeren, samen leuke dingen ontwikkelen, dan hebben we hier een goudmijn. ik ga hier is een openluchttheater bij de Pleert. Ja. En daar maakt ze al een oefening uit. Dat is een oefening. Het juist dat ook krijg net, dat is goed geïsoleerd, maar we zien het score is al een oefening voor 1 oktober. Met Jelle, omdat het zo'n feest is. Oh, wel mooi hè. Ik sla die ook net door hier, hoor. Ja, dankjewel. Dankjewel. En we worden net zo mooi hè. Ik pak de meeste. Oh, dat houden we bij zijn joh. Bijgenomen. Wat zie je weer? Nou, hier maar even zitten. Nee, die hebben we al. Stap in het bosje, stap in het bosje, stap in het bosje, Goeiedag. Wat ga je hier doen? Wij ben je aan het oefening voor het Ierpelop, voor het Westkop. Ik ben een artsje, Lettinga. Hoi, Bouke. Hoi. En ik ben wel, ik ben bijna van de centrale as. Maar ga je hem direct wat mee steen? Ja, zeker. Wat zijn hem er dan aan? Nou, bij de aquaduct, daar is het Ierpelop dit hier. Dus de Westkop. Ja? En handelsroute, jongen, met koren. En we gaan naar een korenfestival. Nou, de alle boel. Nou ben we hier best goed, maar mij mij jong. Wat mij betreft wel, wat vind je? Een plakje op te gaan. Gezellig. Zo. Wij hebben goed tegen bouwen. We zijn hier bij de Pleert in Burgum. Je bent hier aan het repeteren voor het Korenfestival. Wat houdt dat in? Nou, we gaan op 1 oktober hebben we een korenfestival in Burgum. Dan zijn er zo'n koren die je de meeste vermaakt zien. En waar komen die koren al je bij? Nou, uit de buurt van Burgum, uit Hudegriep, uit Jestermaar, uit Rieptjerk, uit Veenwoudsterwal, Veenwouden. Dus hier uit de buurt. Zwaar. Je bent volop aan jongerij. Wat is het repertoire van die koren? Nou, iedereen had zijn eigen repertoire. Dus we zochten naar zo'n koren die wat verschillend doen. We hadden 2 Shanty-koren, we hadden een koor wat Friestalig, Nederlandstalig doet. We hadden populaire muziek. En ja, ik verdeeld werd in begeleiding van piano, accordeon of gitaren. Dus er is heel veel variatie. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads. Ja, en nou stel je hem ook optreden op 1 oktober op de handelsroute. Hoe zit dat? Als je bij zijn, we maken eigenlijk verbinding zieken. Nou, een handelsroute jouwt ik al aan, dat is verbinding. En vandaar dat we in samenwerking met de handelsroute en met het Korenfestival zocht naar een mogelijkheid. En dat is een bus.
Dus we vervoeren tijdens het korenfestival hield dit één koor naar de handelsroute. En die zongt daar en dan komt hij weer om. Dus zo doen we dat. Het is eigenlijk een mobiel koor. Het is een mobiel koor en het zijn 5 koren die dus heen gaan. Die zongen zowel op het korenfestival als op een handelsroute. En gaan we dat al een keer oefenen op een bus? Nee, we gaan het nog net oefenen. Dus dat wordt live oefening. Maar als je gewoon lekker van muziek houden en elkaar respecteren, dan komt dat altijd goed. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. En kan het publiek nou ook mais zongen dan op 1 oktober? Ja, zeker. Wij hebben alle koren die het uitnodigen dat interactief programma. Plus, we hebben ook een heel mooi festje geschreven voor die dag. Wat ik gebruikt worden voor activiteiten in en rond Burgum. En dat heet Burgum had meer. Burgum had meer. Kun je er iets meer over vertellen? Nou, dat is een festje. Ik kan het nog net vertellen verder, want dat wordt dan voor het eerst zong met alle koren. Dus daar starten we het korenfestival mee. En dat festje heet Burgum had meer. En dat gaat dus over wat Burgum te bieden had. En ook de omgeving, de natuur, de activiteiten, dat soort dingen. Je hem zelf nog even repeteren, maar het komt goed op 1 oktober. Het komt altijd goed op 1 oktober, ja zeker. Ja. We hadden zin in, dus dan komt het echt goed. We zorgen hier op een centrale as al je busjes. In een van die busjes zie ik Onno Loonstra. Onno, waarom stonden al die busjes hier? Ja, die busjes die zijn een onderdeel van de handel de Aas op 1 oktober. De ene helft van het dik, daar komt de handel op Aas, de handelsroute. En de andere helft van het dik, daar rijden auto's heen en weer om mensen te vervieren van het ene plak naar het andere. Een soort taxidienst. En nou hebben wij het idee betocht om busjes van de baas daarvoor te broeken en op te roepen om daarom mee te doen. Ja, waar moeten die busjes nou onvoldaan? Nou, dat moeten 3 mensen mij rijden kennen, zeg maar. En het moet er netjes uitzien vanzelf. Ze moeten skiën wezen. En ja, iedereen kan zich nog opjan. De handelsroute zelf zit helemaal vol. Maar dit is echt een hele mooie kans voor Lietse bedrijven en ZZP'ers. Maar echt voor gutte bedrijven om zichzelf zien te laten. Met een busje met reclame op de centrale as die de hele dag de mensen verviert. Hoe ben je hier zo opkwam? Ja, ik weer opkwam door een versje, ja, wat een bekend Fries versje van Gedobber. En die ben je nou ook, dus die zal het versje wel even van mijn jongen, denk ik. Van wat je hem net heel kent, waar ben je mee alweer? Wij zijn Gedobber, wij zijn Geert, Douwe en Brugt. Wij zijn 2 muzikanten uit de Woorden. En ja, wie ben hier voor het versje, het busje van de baas zelfs. Ja, waar gaat dat versje? Ja, dat gaat over de dagelijkse gang van bouwvakkers hier uit het noorden. Wij naar, ja, meestal naar de Lelystad, de polder, al die kanten wat uit. Hè. Alle bouwvakkers hier uit het noorden waaien uit het hele land, zou ik maar zeggen. Je handen zitten stenen op alweer een dikke skate. Het ruutje iepen, die bent je lucht eruit. Het is hier net de hutje, de linkers vol verrotten. Nog net weg, want dan schop ik bij de ruut. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Het gaat door duistig leven, is daarom extra herkenbaar en daarom misschien wel zo'n grote hit waar? Dat denk ik al. Ik bedoel, wij zitten hier om te repeteren en toen zei Douwe, dat is zelfs Heritz mij een busje van de baas. En die kwam mij het idee om daar eens een festkoe te maken. En Peer Stijk werd en 2 dagen later weer het busje geboren, dus zo weer klaar. Het gaat eens heel vlot? Ja, het gaat heel vlot, ja. Dat gaat bij ons altijd heel vlot, dus we moeten net lang hoe skatequarrie, zeg maar zeggen. Maar werd het dan geen grote file zoals hier? Nee, dat valt mij. Er zijn heel wat busjes kennen daar op dat stuk. Dan zie je toch wel meer dan 100 busjes. We zitten op het moment op een 40 busjes. Maar als het 200 wordt is echt geen probleem. Iedereen met mij doen. En nou, dat ik al zei, dat is een hele mooie kans om je zin te laten. Nou ja, wordt het versje ook broekt bij de centrale as, bij de handelsroute. Daar rijden heel wat busjes van de baas. Wat vind je hem ervan, dat je een versje daar het anthem van is? Dat vinden we prachtig vanzelf. Ja, we vinden het heel mooi dat het zo'n hit is in Friesland. Dat er al hier in de Friese top 100 staat. Dus ik elke bouwvakker hier in Friesland die ken hem. En dan jij het natuurlijk ik bij SOX als de centrale as. Dat de bouwvakkers hier uit Dokkum waar ik al hier mooi die kan uitgeven. En we hebben erom vanzelf. Hoe de bouwvakkers sprutsen, weet je hem het versje voor gaan maken. Ja, het scheelt hun natuurlijk wel heel wat, die centrale as. Ja, zeker. Ze vindt het geweldig. Ze bij volle gauw weer thuis en men vindt het ook mooi. En ze helpen met de afwasking. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder naar Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje achterin.
Dan breng ze alle in de plak, Else Dijtrowaar en wie ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vliegen alle dagen naar de polder, naar Johannes, Kees en Klaas, ben de chauffeur van dit soortje Efterin. Dan breng ze alle in de plak, Else Dijtrowaar en wie ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ja, zo beste mensen, we zijn aan het eind gekomen van dit journaal. Ik heb nooit gedacht dat we zo wat jongen moesten bouwen. Nee, maar we gaan verborgen talenten bellen. Kindmessen. Dus wij zijn blij dat we bij bijeenwijzen mochten na de vakantie. Wij hebben mooie items eruit vanuit Burgum en Jere. En we gaan nou wel een verzoek aan de buskussen van de baas. Hè? Ja, daar kunnen we eigenlijk nog wel een paar bij Broeken willen, maar daar zetten we dan net op het tal wat we graag gaan willen. Maar het mooie bericht is, uw handelsroute zit gewoon vol wel. Zit vol, ben we hartstikke blij mee en we hopen ook in de volgende journaalste seizoen geen meer buskussen van de baas. Bedankt voor het zien, heel graag tot de volgende keer. Oneeuwig.